In het oosten van de provincie zijn meerdere kievietseidieven actief. In Wintelree, Zomeren en Heesen zijn de afgelopen tijd nesten geplunderd. Weidevogelbeschermers ontdekken steeds vaker lege nesten. Vooral gemarkeerde nesten zijn een makkelijk doelwit voor de dieven. Jochem Sloothaak van het Brabants Landschap hebben we nu aan de telefoon. Goedemorgen, Jochem. Hoi, goedemorgen. Enig idee waarom die kievietseieren worden gestolen? Ja, dat is heel logisch. Die zijn, aan de ene kant heb je een groep die... Die willen ze zelf graag eten of verkopen aan restaurants. Serieus? En een andere groep die vindt het leuk om kieviet in de volière te hebben. Ja, en hoe erg is het dat dit gebeurt? Je zou zeggen, nou, een paar eieren kun je leiden, maar... Nee, dit is wel echt gewoon een ramp. Kijk, los van het feit dat het met de kieviet hartstikke slecht gaat. En dat we dus alles aan doen om die vogels te beschermen en dus ook die nesten. Dat is één ding dus. Er worden gewoon flink veel eieren geraapt. En die jullie net opnoemden, dat is eigenlijk nog maar een heel klein deel. Want je noemde net 3 plaatsen op. Mm-hmm. Maar dat gebeurt in heel de grensstreek van Brabant, waar ik van weidevogelbeschermers gewoon dat doorkrijg. Dat ineens alle percelen leeg zijn. Jeetje. En ja, dat is wel substantieel. En daarnaast is het zo dat die weidevogelbeschermers, die raken natuurlijk hartstikke gedemotiveerd. Als je al 2 weken bezig bent met die nesten op te zoeken, met de boeren afspraken maken, die nestjes verleggen. Ja. En dan van 1 nacht op de andere nacht zijn ineens alle eieren weg met voetsporen erbij. Want dat is tegelijkertijd natuurlijk het probleem. Dat markeren van die nesten is om te voorkomen dat agrariërs er met hun landbouwvoertuigen overheen rijden of kapot maaien. Dus dan kan je zien waar zo'n nest zit. Maar dat betekent dat elke kwaadwillende alleen maar naar zo'n stokje toe hoeft te lopen. Dat klopt. Alleen ik merk wel dat nu al heel snel gezegd wordt. Alleen de echte eierrapers, dat zijn hele goede weidevogelnestenzoekers. Aha. Die zitten, dat gaat al heel ver terug. Er is ook een tijd geweest, dat mocht het ook allemaal gewoon. En die vinden, zonder die stokken weten die ook feilloos die nesten te vinden. Maar die markeerstokken zijn er natuurlijk wel een handig hulpmiddel. Dus ja, dan kunnen ze nog sneller het veld op en af. Ja. En dan is die pakkans dus ook hartstikke laag. Nou, en dat er nu op een paar plekken de politie ze gepakt heeft, is natuurlijk fantastisch. Maar het is maar een klein deel van wat er eigenlijk gebeurt. Wat kun je er verder tegen doen, Jochem, behalve deze noodkreet die jij nu bij ons op radio en tv doet? Je kunt moeilijk alle weilanden en politieagent neerzetten. Nee, dat kan ook niet. Daar hebben we gewoon mee te maken. Dus het buitengebied is toch een beetje een vrij gebied, lijkt het ook af en toe wel. Maar wat wij nu doen, al sinds een jaar of 5 en de laatste jaren steeds meer, is gewoon... GPS gebruiken, dus je smartphone gebruiken om die nesten te registreren. Dat betekent dat die allemaal wel op locatie in het systeem komen. Dat vrijwilligers die ook heel makkelijk terug kunnen vinden. Ook voor de loonwerkers, die kunnen die posities bepalen. En dan zijn die markeerstokken in principe niet meer nodig. Mm-hmm. Dat is één. En het andere is gewoon dat mensen echt wel waakzaam zijn. Kijk, er wordt al, als je bestelbusjes of verdachte auto's elke dag ziet posten of om de paar dagen even heel langzaam door jouw gebied zien rijden. Ja, dat valt toch op, zeker bij weidevogelbeschermers. En meld dat gewoon met kentekenplaten bij de politie. En die zullen daar zeker vaak portreëren. En heel vaak zijn het gewoon ook bekenden van de politie. Het is vaak niet, alleen die eierhandel waar ze dan zich mee bezighouden. Blijf er met je tengels vanaf, is de boodschap. Precies. Dankjewel Jochem Sloothaak van Brabants Landschap voor jouw noodkreet hier. Blijf gewoon van die eieren af. Heel simpel. Graag gedaan. Ja, zeker. Dank je.